Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rijtje gezet. En na de reclame gaan we ook kijken naar een praktijk waar meer dan 1000 katten per jaar worden gesteriliseerd. Interessant, blijf kijken. Dat wordt gedaan onder meer om te zorgen dat de kattenpopulatie op Curaçao niet te explosief stijgt en op die manier het probleem beheersbaar blijft. Daarover later meer. Eerst gaan we naar het belangrijkste nieuws van vandaag. Staten spreken hun steun uit in een motie. Gisteren hebben de staten unaniem een motie aangenomen waarin ze de regering van Curaçao steunen in het traject dat momenteel wordt uitgevoerd met Nederland over de slavernijverleden. U weet allemaal, in december vorig jaar heeft Nederland officieel gereageerd op een rapport Ketenen van het Verleden. In die reactie stonden ook de excuses van minister-president Mark Rutte. En de komende periode zal er verder gesproken worden met Nederland. Dus de Curaçaose staten zeggen tegen de Curaçaose regering: ga door op de ingeslagen weg, wij staan achter u. Verder in dialoog met Nederland. Minister-president Kilma Pik-Pisas had op 19 december vorig jaar niet rechtstreeks gereageerd op de excuses, want, zo stelde hij, dat moet eerst een reactie komen van het parlement. Dat is nu gekomen. Pisas heeft inmiddels gezegd dat hij verder met Nederland gaat praten om te kijken wat er achter de komma nog verder uitgewerkt moet worden. Minister-president Rutte zei tijdens zijn excuus voor de Nederlandse rol in het slavernijverleden dat dit geen punt, maar een komma was. Verder wordt er vanuit Nederland gesproken ook over positievere ontwikkelingen in de relatie tussen Nederland en de eilanden. Maar daar is in eerste instantie de gevolmachtigde minister van Curaçao in Nederland de eerste partner voor, zo zei Pisas gisteren in het parlement. Meer controle op de stranden. De minister van Economische Ontwikkeling, Rui Sandro Seintje, heeft gisteren antwoord gegeven op vragen van parlementariër Djibi Doran. Dat ging onder meer over de veiligheid op de stranden. Seintje stelde dat voor de komende 10 jaar er 17 veiligheidsagenten aan de slag gaan op de meest bezochte stranden van Curaçao. Dit om te zorgen dat het zo veilig mogelijk blijft voor de toeristen. Politour, zoals bekend al sinds 2013 de politieorganisatie voor toeristische gebieden, die zorgt in eerste instantie voor de nazorg mocht er iets vervelend gebeuren. Maar Seintje benadrukte dat bescherming van de toeristen op Curaçao van belang is, zeker omdat het toerisme flink blijft groeien. Overval op de Cerro Fortunaweg. Gisteren vond een wel heel vervelende overval plaats op de Cerro Fortunaweg. 2 dames bezochten een toko, gingen daarna weg, maar voordat ze goed en wel weg konden rijden, stonden er 2 mannen met een pistool voor de wagen. Het gaat volgens de dames, die later door de politie zijn opgevangen, om 2 magere mannen, dunne mannen met tatoeages in het gezicht, die onder bedreiging van een vuurwapen de wagen van de dames afnamen en ermee vandoor gingen. De politie heeft de zaak verder in onderzoek. 3 gewonden bij frontale botsing op de Caminda Hensly Meulens ter hoogte van Arco Iris Supermarket vond gisteren een botsing plaats tussen 2 personenwagens. De auto's knalden frontaal tegen elkaar aan. Een van de wagens kwam op de andere kant van de weg terecht. Waarom? Dat wordt nog onderzocht. Er zijn 3 gewonden naar het ziekenhuis gebracht, waarvan 1 ernstig is gewond. Ook zaten er kinderen in de auto. En het is een vervelend beeld als u dus ziet hoe ernstig het ongeluk is geweest. De Emmabrug kan er weer tegenaan. We hadden vorige week de melding dat er op de Emmabrug onderhoudswerkzaamheden plaatsvinden. Die onderhoudswerkzaamheden zijn inmiddels afgerond. En in een gesprek met de Extra heeft Cedric Fecunda van Turbo Machine Shop gezegd dat de Emmabrug er eigenlijk de komende 10 tot 15 jaar weer tegenaan kan. De onderhoudswerkzaamheden waren nodig en op deze manier kan de brug gewoon nog zijn belangrijke rol blijven vervullen als verbinding tussen Punda en Otrabanda.
Kustwacht onderschept drugsboot. In de wateren van Aruba is een boot aangehouden in samenwerking tussen de kustwacht en de Nederlandse marine. En op die manier zijn er 9 mensen aangehouden. Het gaat ook om verschillende balen drugs die in beslag zijn genomen. De kustwacht zet een achtervolging in met de Metal Shark boot waarop de personen een aantal van de pakketten overboord gooiden. Na het onderscheppen van de boot hebben de kustwachters de pakketten uit het water gevist en het vaartuig naar de kustwachtsteiger gesleept. De 9 personen zijn gearresteerd en overgebracht en de drugs is in beslag genomen. Nou, dat was het belangrijkste nieuws van vandaag. We gaan even over naar de reclame en daarna zijn we bij u terug. Subway, so meal of the day, teatrobe. Cu sabor na nobo, manera barbecue chicken y shawarma chicken. Con un bleki di minute me y waffle fries, o meal of the day, ta más mío como nunca. Hey, antes je minute me nota bocos, o por cambiar un iced tea of limonada. Pabo salkito ta el meal of the day, subi subway.cd. Subway, trae maneboki. Stichting Kitten Rescue is benaderd door Contiki op Curaçao. Contiki wil op die manier een einde maken aan de overlast van katten op het terrein op een verstandige manier. Wij zijn op bezoek gegaan bij Stichting Kitten Rescue, waar op dit moment veel katten worden gesteriliseerd die gevangen zijn op het terrein van Contiki. We vroegen Mirjam Bleker van Kitten Rescue hoe deze samenwerking in dit geval tot stand is gekomen. In dit geval zijn wij benaderd door Contiki dat er zwerfkatten liepen en dat ze daar graag iets aan willen doen. En soms is de eerste reactie van resorts van ja, kunnen jullie die katten komen ophalen, dan zijn we daar vanaf. Maar dat lost het probleem niet op, omdat als je katten weghaalt van hun omgeving, dan zal die vrije plek uiteindelijk weer worden ingevuld door nieuwe katten. Dus wat wij altijd adviseren is om de katten te steriliseren, zodat er in ieder geval niet meer komen. En gewoon weer terug te plaatsen en ze te gaan verzorgen op locatie. Dan geven ze geen overlast. Ze zullen niet gaan bedelen bij de gasten. Maar ze zijn er wel om het resort schoon te houden van ratten en muizen. En ja, ze kunnen daar gewoon een goed leven leiden zonder overlast. Dat is ook wel belangrijk voor het resort, dat de ratten en de muizen worden aangevallen. Dat is heel belangrijk, want wij weten uit ervaring dat op plekken waar je echt alle katten wegvangt, dat de muizen- en rattenpopulatie echt feest gaan vieren. En ik denk dat dat voor veel resorts ook een no-go is. Mirjam Bleker van Stichting Kitten Rescue over de samenwerking met Contiki Beach Resort. De katten worden gevangen, gesteriliseerd. Enkele dagen verblijven ze dan en als het weer goed gaat, gaan ze terug naar Contiki. We vroegen Mirjam Bleker ook om welke aantallen het eigenlijk gaat qua sterilisatie op Curaçao. Wij proberen op jaarbasis minimaal 1000 katten te steriliseren, omdat het probleem op het eiland erg groot is. Dus we moeten echt aantallen draaien om dat probleem in te dammen. En alles wat we meer doen per jaar is meegenomen, maar we proberen echt minimaal 1000 per jaar te doen. En daarbij krijgen jullie hulp vaak ook van vrijwilligers, mensen die jullie helpen met operaties. Maar over dat, er was natuurlijk een discussie niet zo lang geleden over of steriliseren de oplossing is. Wat zijn de voordelen van deze aanpak? De voordelen zijn, wij werken natuurlijk veel met straatkatten, dus zwerfkatten die geen eigenaar hebben. En de voordelen zijn dat als je die katten steriliseert en terugplaatst, is dat ze eigenlijk geen overlast meer geven. Ze wel zorgen voor pest control in de buurten ook. En dat ze ook ervoor zorgen dat er geen nieuwe aanwas komt van straatkatten. Want als je alle katten wegvangt, dan creëer je gewoon een open plek voor nieuwe katten. Dus dan zorg je er eigenlijk voor dat ze zich meer gaan voortplanten. Want ze denken, hé, wat fijn, hier is alle ruimte. Dus dan maak je eigenlijk het probleem groter. Terwijl als je ze gewoon netjes steriliseert, dan wordt het probleem langzaam kleiner. Zijn er nog veel resorts waarvan jullie zeggen van, god, het zou fijn zijn als die bellen? In principe alle resorts zijn welkom. Ja, zouden het liefst het hele eiland doen. Natuurlijk kunnen wij ook niet zoveel tegelijk. Maar het is wel fijn dat er steeds meer awareness komt bij de resorts. Dat dit op een diervriendelijke manier opgelost kan worden. In plaats van de katten rukzichtloos weg te vangen en dan maar te hopen voor de best.
U zag tijdens de beelden, of bij de beelden, ook jonge katjes en die kunnen geadopteerd worden. Voor meer informatie verwijs ik u naar de sociale mediapagina van Stichting Kitten Rescue. De sociale mediapagina's, onder meer Facebook. Dan gaan we naar de zaak Rombly. Zit de Curaçaose Vernon Rombly onterecht vast? Hij is veroordeeld tot 15 jaar gevangenisstraf voor een roofmoord. En in Nederland is er veel aandacht voor deze zaak. Er is vanwege het Knoops Innocence Project van de advocaten Knoops een onderzoek gedaan over de vraag of Rombly onterecht vastzit. Hij ontkent dat hij een moordenaar is en dat hij dus al 8 jaar onterecht vastzit. En er is een trailer gemaakt van de zaak Rombly. Dat is dus een documentaire serie. Die kunt u nu zien en dan vertel ik u daarna waar u de hele serie kunt bekijken. Essa é do lugar, 20 de dezembro de 2004, no topo de Mila Plateiweg. Je schot, je ziet een mondingsvlam, door slits en je ziet het slachtoffer neervallen. Door optreden van de politie is in zeer korte tijd een verdachte aangehouden in de zaak van de minimarketmoord. En zie je een man daar, ik ging gelijk naar buiten. Ga naar achter, ga naar achter, ga naar achter. En zo, maar ik was gewoon in een beetje shock, zeg maar. Een soort van fear in mijn ogen, gelijk. Dat hij probeerde te zeggen, hey, geloof me, ik heb niks gedaan. De será inocente, riba caso de atraco por morto. Vernon is niet van de type guy dat dingen doet. Als hij het was, sowieso gaat hij tegen mij zeggen. Eigenlijk será inocente door die algum bluff. Dan combinatie na algum muito muito. De veroordeelde, meneer Rombly, die heeft via een WhatsApp-gesprek gezegd van ik ben de dader. Hij heeft ook andere dingen gezegd, dat hij in de gevangenis had gezeten. Hij werd een score bij die dames. De vraag is niet of die getuigen betrouwbaar zijn, of die WhatsApp-gesprekken betrouwbaar zijn. Herkenning door die moeder en die dochter is nooit goed onderzocht. Met name de vorm valt op. De wenkbrauwen van de daders zijn veel ronder van vorm en die van Vernon Rombly zijn wat hoekiger. Chetai por Jesus. All the parents of the kids telling them, don't hang out with Myron because he has a brother who killed someone, so he might do it to you guys too. Hij heeft het niet gedaan. Hij was niet in staat om zoiets te doen. Het gaat recht in tegen je gevoel van rechtvaardigheid en gerechtigheid. Dus ainda, tindia não com de hora. Por algo we precisa pensar que turma pera. Dus ze verdient het om heropend te worden. De afleveringen van de documentaire serie De Zaak Rombly zijn gemaakt door omroep KRO NCRV en zijn vanaf deze maand op NPO 2 te zien. Via internet kunt u ze ook bekijken via NPO Start. En daarmee ben ik aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We hebben u het belangrijkste nieuws op een rijtje gezet. Morgen zijn we er weer. Hartelijk dank voor het kijken. Tot morgen. Tot ziens. Dag.